Maandag 27 mei stopte politie, brandweer en mensen van de gemeente op diverse plaatsen voor de deur. Het betrof panden waarin kamers verhuurd werden. Nou, dat gebeurt omdat er signalen gekomen zijn, van alle kanten ook. Maar ook omdat we een eigen verantwoordelijkheid van toezicht hebben in de bouw. Om te kijken hoe het daartoe gaat. Die signalen houden in dat er overbewoning is. Die houden in dat de kwaliteit van de woningen niet voldoende is. Die houden in dat er illegale mensen zitten. Nou, dat type signalen komt tot ons en dan horen wij in te grijpen en dat doen we ook. De gemeente constateerde dat 2 van de veerpanden die gecontroleerd waren niet brandveilig zijn. Een zolderverdieping werd ontruimd, de bewoner is elders opgevangen. In één pand waren maar liefst 12 personen ondergebracht en daarvoor moest ook elders opvang geregeld worden. Het pand voldeed niet aan de brandveiligheid. De eigenaar moet het pand nu aanpassen, doet dat wel aan alle eisen zijn voldaan, anders krijgt er een boete. Tot dat tijd mocht er de ruimte niet verhuren. Sinds oktober 2012 controleert de gemeente steeds strenger op de veiligheid van verhuurpanden en zijn er al 5 panden per direct gesloten. Dat is heel breed, hè? Dus het gaat over politie, brandweer, vreemdelingentoezicht, maar ook gewoon bouwzaken hier in huis. Mensen die kijken naar de bouwkwaliteit. Dus sociale mensen zijn daar ook bij betrokken. Want het is natuurlijk zo dat als er overbewoning is, ik wil zeggen, ja, vaak doen we ook onmiddellijk sluiten, zware ingrepen. Dan kun je natuurlijk die mensen niet zomaar op straat laten staan. Dus je zult dan wel ook degene om wie het gaat moeten begeleiden. Dat doen we ook. Vandaar ook dat de mensen van huisvestingszaken bij betrokken zijn. De woningstichting, woningvereniging enzovoort. Zonder vergunning is het niet toegestaan om kamers te verhuren in Remun. Maar laten we reëel wezen, het zal altijd zo zijn dat er mensen zijn die de grenzen van de wet opzoeken. En vandaar dat het ook belangrijk is dat we deze toezichtssituatie hebben verankerd in een taskforce die constant bezig blijft of dit te monitoren en ook in te grijpen. En nou ja, het heeft wel effect in zoverre dat je natuurlijk ziet dat de druk die er op de verhuurders ligt, de illegale verhuurders of mensen die misbruik maken, dat die ook gevoeld wordt. Daar krijgen we ook wel signalen van.